Nogmaals welkom, goedenavond bij Studio PNM. En welkom huisarts Frank van Kemenade. Ja, vanaf 1 januari niet meer in dienst bij het Panteleon. Daar gaan we zo meteen even over praten. En ondernemer Dominique Geerlings, en die kennen we natuurlijk van Eik en Duin Golf. En natuurlijk ook van Gastrobar 9 en misschien nog veel meer andere dingen. We gaan zo meteen over een woonconcept hebben. Een nieuw woonconcept hier in de gemeente Pedermaas. Maar eerst even, meneer van Kemenade. Vanaf 1 januari niet meer als huisarts in dienst. Hoe bevalt het u? Ja, nou, het bevalt wel goed. Wel, ik heb even af moeten kicken wel. Ik ben er wel ondersteunend aan een Panteleon. Bij de ringen over, zo heten we tegenwoordig. Ja. Dus ik moet die jonge dokters een beetje ondersteunen en inwerken. Ja. Maar nee, er is wel een stuk druk van me afgevallen. Maar ik ben wel druk bezig. Sommige mensen die menen dat ik met pensioen ben. Dat is niet zo. Ja. Want ik ben druk bezig met de praktijk in Venlo, van arbeidsmigranten. Ja. Dat wordt allemaal groter en we gaan nu ook ons richten op de dak- en thuislozen. Ja. Dat is een aparte groep. Daar kom ik een andere keer nog even voor terug. Ja, ongetwijfeld. Voor de mensen die u niet kennen, die paar mensen die u niet kennen, 30 jaar huisarts geweest, een van de initiatiefnemers van het Panteleon. Eigenlijk landelijke bekendheid gekregen door het hele kleine virus van de naam niet meer gaan noemen. Daarvoor kom ik ook niet, want mensen schrikken al als wij weer zien, dan denken ze, daar heb je hem weer, er is weer een update. Maar het is wel een publiekstrekker, dus een beetje een kijkcijferkanon. Dat blijft, dat houden we erin. Het piekt weer bij jullie. Want we gaan die ziekte niet meer noemen. Nee. Dominique Geerlings, want dat zult u als ondernemer ongetwijfeld gemerkt hebben destijds. Maar jullie komen hier om een andere reden. En er zijn al wat informatiebijeenkomsten geweest. Een woonzorgconcept, een nieuw woonzorg. Waar moet ik dan aan denken? Waar moet hij aan denken? Dan moet hij denken aan een omgeving waar iedereen zich thuis voelt, veilig voelt. Een prettige, mooie, groene omgeving. Voor jong en voor oud en voor iedere portemonnee. Ja, nou ja, dat klinkt natuurlijk als muziek in de oren. Jong, oud, waar iedereen zich thuis voelt. Ja, dat wil toch iedereen eigenlijk. Maar hoe gaat dat dan in de praktijk eruit zien? In de praktijk gaat het eruit zien dat wij, globaal gezien, hebben we een prachtige locatie gevonden hier in Helden. Daar zal ik dadelijk meer over vertellen. In deze locatie daar gaan wij een soort van zorgboerderij bouwen. Deze zorgboerderij zal centraal staan op deze locatie. Daar gaan wij in 24 uur zorg gaan wij daar bieden. Daar gaan we onder andere fysio gaan we daar bieden. Daar komt een gemeenschappelijke ruimte, komt er een voetreflexmassage, een kapsalon. Ja. Eigenlijk alle dingen die dagelijks natuurlijk nodig zijn. In het park waar pluktuinen zullen zijn. Daar is ruimte voor speeltuin, vijverpartijen, picknickbankjes. Waar mensen eigenlijk van alle leeftijden met en zonder zorgindicatie, van iedere leeftijd onder elkaar gemeenschappelijk gebruik van kunnen maken. Ja. Ook buiten dit perceel. Ja, maar dat klinkt eigenlijk te mooi om waar te zijn dit. Het klinkt bijna als een soort vakantiepark. Nou ja, zo zie ik het zelf ook wel, ja. Ik denk dat we toe zijn aan vernieuwing. En ik denk ook te weten waar het vaker stuk is in gelopen. Bij initiatiefnemers of bij gemeentes. En ik mag er zelf van uitgaan dat wij, denk ik, alle hokjes aangekruist hebben. En dat alle neuzen dezelfde kant op kunnen komen te staan. Dan bent u ondernemer. Ja. En bij een ondernemer gaat het ook over natuurlijk geld verdienen. Het moet ook een verdienmodel zijn. Altijd in de horeca werkzaam geweest? Nee. Niet? Nee. Ondernemer altijd geweest in de retail, vastgoed, golfbaan en nou ook horeca, Gastrobar 9 sinds februari dit jaar, maart, na de carnaval. Dus dat vastgoed, dat heeft er wel enigszins mee te maken. Maar die zorgkant, dat had u nog nooit? De zorgkant, daar ben ik wel altijd zeer geïnteresseerd in geweest. En daar hebben de heer Van Kemenade en ik ook onze connectie en een hele prettige samenwerking, aanvulling in gevonden. Ja. U maakt het bruggetje al naar meneer Van Kemenade. Dit komt in uw achtertuin? Nou, bijna, hè. Tussen waar ik woon, hè, de Nachtegaalstraat, en de golfbaan Eik en Duin, daar ligt een perceel, dat is nog open. En daar zou dat moeten komen. Ja. Dus aan de rand van het dorp. Ja, wiens idee was dit dan? Het was een droom van mij, welke Frank heel dankbaar heeft aangevuld toen ik het met Frank gedeeld had. Ja. Ja. Want die droom hield in, ik wil iets betekenen voor mensen en daar zorg voor bieden. Dat was de droom, om hem heel kort te houden, is als klein jongetje op de fiets. Verder vanuit privé situaties natuurlijk, daar heb je ook opa's en oma's, daar wat dingen gezien die mij toch erg geraakt hebben.
En dat ik op een fietsje zat en naar een appartementencomplexje keek waar 12 appartementjes gesitueerd. Dat ik denk, als ik later nou veel centjes kan verdienen, koop ik die allemaal. En dan zet ik er alle omaatjes in, zo dacht ik dat dan. En ze hebben dan een fijne zorg, worden fijn verzorgd, gaan leuke dingen samen doen. En ja, toen is dat eigenlijk gestopt. Maar dat is eigenlijk tot mijn leeftijd nu is dat zich blijven ontwikkelen. En uiteindelijk zeg ik, de koe bij de horens vatten en daar wat mee doen. Ja, ik weet dat u wel eens heeft gezegd, die bejaardentehuizen hadden we nooit af moeten schaffen. Wat goed voor jou, ja. Toevallig hadden we een bijeenkomst met de VVD-fractie. En daar een van de raadsleden die zei, god, wat ik nog onthouden heb van toen ik hier aan de bar zat, in een van jullie uitzendingen. Toen werd mij gevraagd hoe ik dat zag met de ouderenzorg. Toen heb ik gezegd, als ik geweten had hoe het zich ging ontwikkelen, 10 jaar geleden, dan had ik de Wietel gekocht. En uit de Wietel had ik dan wat uitgebreider gemaakt, de kamertjes die er toen waren. Maar het concept komt weer helemaal terug. Ja. En dat is eigenlijk ook de insteek om met Dominique samen te werken. Kijk, woningen bouwen en dergelijke, daar heb ik helemaal geen kaas van gegeten. En ik vind altijd, je moet doen waar je goed in bent, waar je verstand van hebt. Ik heb verstand van zorg. Ik ben hier 30 jaar huisarts geweest, zeg je al. En al die patiënten zijn met mij meegegroeid. Dus ik heb een heel groot contingent aan oudere patiënten die ik lang thuis zie wonen. Hè. De regering zei, mensen moeten lang thuis blijven wonen. Die lopen allemaal vast. Die mensen krijgen net wat meer zorg nodig, worden een klein beetje afhankelijk. En weten in die grote woning eigenlijk niet goed welke kansen op moeten. En op een gegeven moment gaat het echt niet meer. En dan moeten ze naar een verpleeghuis of een instelling die ze helemaal niet willen. En Dominique's idee was, nou, als we nou eens een woonzorgconcept maken voor de mensen die misschien wat meer zorg nodig hebben. Of wat meer aandacht, wat eenzaamheid hebben en weer tussen de mensen willen wonen. Dan komen er ook veel meer woningen vrij. Hè, want de doorstroom in woningen die hapert op dit moment in Nederland. En dan kunnen mensen die gezinnen hebben, die groter willen wonen, kunnen daar gaan wonen. Daar waar die mensen wonen. Nou ja, je krijgt, snapt het, de starters kunnen ook weer aan de slag. Dus je krijgt een heel concept waarbij wonen heel belangrijk is. En Dominique beeldt dat heel goed uit. Maar wat mij betreft waar het woonzorgconcept juist de boventoon moet voeren. Het beetje zorgen voor elkaar. Hè? De handige man die wat een klusje voor zijn buurman doet. In dat opzicht. Maar waar de formele zorg ook geborgd is. Dus heb je echt meer lichamelijke zorg nodig of verpleegkundige zorg. Dan kun je dat concentreren in zo'n woonconcept. Daar zit ook qua zorg te winnen in. Dus dat is wel iets anders dan die verzorgingscentra van vroeger, de bejaardentehuizen van vroeger. Hè? Ja, het is een beetje het best of both worlds, zeg maar. Het op jezelf wonen, want iedereen heeft behoefte aan privacy en wil prettig wonen. Ook gezellig met anderen, maar toch ook zijn eigen plekje. En daarbij eigenlijk de continue zorg. Want waar maken met name de ouderen zich zorgen over? Over de gezondheid. En terecht, dat is een belangrijk goed. En vroeger was dat wel geborgd in een concept zoals de Wietel bijvoorbeeld, wat nu wat verouderd is, maar wat wel wat bescherming bood. Mensen die hebben geen hele grote appartementen meer nodig, et cetera. Met geringe woonruimte, maar wel gezelligheid, geen eenzaamheid, samen eten, samen film kijken, weet ik veel. Hè? Dingen samen doen als je dat wil, in een fijne omgeving, dat heeft bij hun veruit de voorkeur. En daar voorziet het in. Ja. Was dat ook uw droom, om toch maar even naar die droom terug te gaan, dit concept? Of vulde Frank alleen maar aan? Nee. Het was eigenlijk het totale concept is een droom van ons beiden geworden. Uiteraard. En natuurlijk, alles heeft zijn ontwikkeling en wordt alleen maar beter. We staan ook open voor alle adviezen en ideeën. Daar kom ik zo verder op terug. Maar zeker, het gaat zich ook voornamelijk, wat heel erg belangrijk is in dit concept, de zelfredzaamheid van de mensen. Dat mensen zichzelf kunnen redden. Want de zorg staat gigantisch onder druk. Ook de vrijwilligersaantallen nemen in principe alleen maar af. Maar op deze manier kunnen wij natuurlijk die zelfredzaamheid faciliteren. Maar mensen kunnen ook de eigen regie nemen in de zorg. Ja, dus het is evident dat er een tekort is aan zorgpersoneel. Het is ook evident dat er een tekort is aan plekken. Want dat is ook nog wel even heikel voor sommige mensen die zorg nodig hebben. Ja. Ik kan me zo voorstellen, jullie hebben ook opgehaald bij de bevolking.
Jullie zijn ook in gesprek geweest met mensen uit de omgeving. Een bijeenkomst gehad bij Kerkenbusk, als ik me niet vergis. Jullie hebben daar veel opgehaald. Ja. Wat hebben jullie daarop? Nou, we hebben eigenlijk, om het proces ook even te benoemen, dat is in deze zeer prominent, vind ik zelf. Dit is een nieuw proces, zo wordt het normaal gesproken niet gedaan. We zijn eigenlijk begonnen met onze droom. We zijn begonnen ook deze droom in kaart te brengen in verschillende sessies. Daarop volgend hebben we gezegd, we gaan de dorpenoverleg gaan we uitnodigen. Die worden ook natuurlijk zeer prominent naar voren geschoven, al vanuit Den Haag. Die dorpenoverleggen moeten veel prominenter zijn. Daar hebben we mee overlegd van, hoe zien jullie nou? Waar zien jullie eventueel knelpunten? Wat vinden jullie positief? En waarom zou het wel lukken en waarom zou het niet lukken? Ja. Al deze punten hebben we in kaart gebracht en ook geadresseerd. Daarop volgend in het proces, stap nummer 2, hebben we gezegd van goed, wij gaan dus met alle betrokkenen gaan bespreken. Dat wil zeggen de stakeholders. Dus welke bedrijven zullen daar geplaatst worden of komen. Dat zijn allemaal bedrijven die lokaal zijn. Dus we zijn met een heleboel lokale bedrijven in gesprek. Dus daar komen geen nieuwe bedrijven, dat bedrijven in Pelemaas daar hinder van ondervinden. Dan uiteraard met de gemeente, zorgverleners, bedrijven. Nou, daar hebben we mee gesproken. Die hebben dezelfde vragen gesteld. Daar kwamen we natuurlijk in het grootste ganse, er kwam dezelfde lijn uit, maar ook weer een hele hoop interessante nieuwe aandachtspunten. En daarop volgend zijn we met alle mensen gaan spreken die bij die instellingen of voor die bedrijven werken. Ja. Nou, Heeft dat nog verrassende veranderingen opgeleverd? Dat je toch hebt moeten aanpassen, dat je zegt, goh, dat heb ik me eigenlijk niet gerealiseerd, dat dit uit de bevolking komt. Het meest verrassende was dat eigenlijk iedereen hetzelfde wilde. Of nou bedrijf, of dat ze daar nou gewerkt hadden. In het kort, in een paar zinnen, wat wilden ze? Ze willen veilig wonen, weten dat in de toekomst, dat mochten ze minder of ziek worden of hulpbehoevend zijn, dat er iemand voor hen kon zijn en dan in de buurt. Ja. En nou is het heel vaak zo, meneer Verkemenade ook, denk ik dat dat het geval is, dat mensen als ze samenwonen, dat de een wat meer zorg heeft dan de ander. Hebben jullie daar nog aan gedacht? Want ja, prima, dat is toch geen probleem. Kijk, het vervelende eigenlijk is dat als er één meer zorg heeft dan de ander, dat de ene, de gezonde, zijn leven in dienst moet stellen van de ander. Ja. En dat is juist in zo'n concept, heb je eigen leven, dat klinkt een beetje raar, maar het is wel zo dat je wordt ontzorgd. Dus de zorg is bij de hand. De concentratie van zorg, dat is iets wat hier wel heel belangrijk is, want je gaf zelf al aan, de bevolking vergrijst qua zorgpersoneel, maar ook het zorgpersoneel komt tekort. De zorg neemt al maar toe. Dus er komt straks een enorme knelpunt. Gisteren op nieuws gehoord, 2040, dat is de piek. Dus concentratie van zorg is essentieel. En dat geldt voor huisartsen, daar ben ik weer bezig in Venlo. Concentratie van zorg op één plek, waardoor iedereen er gebruik van kan maken, hoe of wat je ook bent. Maar dat geldt in dit concept ook. Als je de wijkzorg concentreert, de fysiotherapie, ook huisartsenzorg concentreert voor die plek. geeft dan een veilig gevoel. Dan een veilig gevoel, maar is het ook behapbaar? Want anders is het niet meer behapbaar. Dan moet je straks echt, dan moet je het allemaal met elkaar gaan regelen. Is het nu in de praktijk zo dat mensen vaak te lang thuis wonen? Ja, natuurlijk. Op het laatste moment, als ze de zorg nodig hebben, pas dat zorgcentrum ingaan en een traject, ze moeten uit elkaar. Maar dat is toch de realiteit van alle dag? Ja. Pascal, zo werkt het. En daar lopen wij als huisartsen elke dag tegenaan. De plotse zorgvraag, omdat het heel lang gerekt is thuis. Ja. En daar heb ik ook begrip voor. Ik weet uit privésituatie, mijn ouders die wilden ook zo lang mogelijk thuis blijven. Woonden fantastisch, hadden het goed naar hun zin, tot op een gegeven moment niet meer ging. En dan moet je snel beslissingen nemen die niet fijn zijn. Ja. Of uit elkaar, of in een instelling worden opgenomen. En we willen dit juist voor zijn. We willen de kwaliteit van leven, want die staat voorop. Die hebben we hoog in het vaandel. De patiënt, de bewoner staat voorop. En die probeer je te ontzorgen en te faciliteren met alles wat daarbij nodig is. En chockerend bij de Nacht van Dorp ben je vast ook geweest, hè? Nacht van Dorp, vorig jaar. Hadden we een presentatie in Kerkenbusk waar mensen enquêtes konden invullen van god, wat vind je daar nou van? 300 mensen hebben ingevuld, 300. Met eigenlijk allemaal dezelfde boodschap. Ja, goed plan, want wij zien dit ook aankomen. Wat ik nu zeg is allemaal niks nieuws. Dat is allemaal oude koek. En het kan zijn, sorry dat ik onderbreek, dat mensen die zorg nodig hebben ook het liefst in hun eigen dorp willen blijven. En dat is het. Het leuke is als je eigenlijk iedereen gaat vragen van god, woon je graag in Pelemaas, in dit geval in Helden of een Panning. Woon je er graag? Ja, fantastisch. Ja, hartstikke leuk. Ik woon er heel graag. Ik heb mijn vrienden, mijn vriendinnen, mijn familie, mijn kinderen. Heb ik in de buurt.
Ja, dus alles is fantastisch. Ik zeg, maar wat? Ja, maar ik woon hier heel graag, maar als het kleiner zou kunnen, dan zou ik gaan. Want heel veel mensen willen gewoon niet op een appartementje zitten. En dan zeggen ook heel veel mensen, in iedere groep, in iedere schaal, ja, als je maar op een appartementje zit, dan ga ik dood. Dat zeggen ze dan. En heel veel mensen zeggen, ik wil toch een tuintje hebben. Ik wil toch een vrije achterom hebben, wat ze altijd gewend zijn. Dus mensen een prachtig mooi huis hebben gehad, heel leven lang met veel tuin. Ja, om dan gelijk in een appartement te gaan zitten, dat is iets wat de mensen in ieder geval hier lokaal niet wensen. Hoewel dat natuurlijk een schitterende plek is. Hè? Ik bedoel, u weet er alles van. Hè? U stapt uw huis uit en u zit in het bos. Ja. Dit is ook in een goede omgeving. Ja, het is een perfecte omgeving. Het ligt tegen de Helderse bossen aan. We hebben ook zeker het groen van de Helderse bossen hebben we gerespecteerd in de plannen. Dat daar een mooie overvloeiing komt van groen naar een stukje bebouwing. Maar het wordt echt een parkachtige omgeving. Op dit moment is het een grote zandvlakte waar een aantal maanden per jaar een zwart zeil overheen ligt, plastic. En nu zal daar een park gemaakt worden. Dus het wordt een zorgconcept wat in een parkachtige omgeving is. Dus wij krijgen daar gewoon 100% meer groen voor terug met waterpartijen. Ja, dat klinkt natuurlijk hartstikke positief. Mensen zijn positief. Jullie krijgen heel veel input. Dat gaan jullie weer aanpassen. En dan wordt het eigenlijk een geheel... Een concreet plan. Een compleet plan. Ja. Waar kan nog de king in de kabel zitten? Nou, in wezen idealiter natuurlijk nergens als pastoor van eigen parochie. Maar we zijn natuurlijk ook zeer nauw in gesprek met de gemeente Pelemaas. Hele prettige gesprekken lopen daar natuurlijk. Ik zag laatst een advertentie van Rob, want waarbij hij toch aangaf wat toch in het straatje... Ja, leuk dat u dat zegt. Gisteren is er inderdaad een post, de heer Want heeft een post naar buiten gedaan. En waar eigenlijk in beschreven werd van God, wij denken inderdaad in een straatje erbij. En we zijn er niet vies van dat erbij gebouwd moet worden. En deze sluit dat natuurlijk perfect hierop aan. Hij onderlijnde wel dat ze bij ieder concept en ieder project moesten ze geld bij doen. En met subsidies kwamen in gedrang enzovoort. Ja, het mooie van dit verhaal is, dat is niet zo. Daar kan de gemeente zelfs nog geld aan verdienen. In verband met een bijdrage gemeenschappelijk. Maar waarom kunnen ze hier dan geld aan verdienen en zoiets anders geld kosten? Omdat dit eventueel beter in elkaar zit, denk ik. En waarom zit het dan beter? Omdat heel veel mensen kunnen niet, in ieder geval initiatiefnemers, kunnen niet aan de sociale huurkoopgrens voldoen. En ik zeg ook heel duidelijk, dit is voor iedere portemonnee en voor iedere leeftijd. Dat zijn twee hele belangrijke speerpunten voor mensen die iets willen gaan kopen, bijvoorbeeld een woning willen gaan kopen. We hebben een bepaald percentage sociale huurkoopwoningen, noem je dat dan. Dan hebben we een bepaald percentage middenhuurkoopwoningen en een stukje vrije sector. En dat zal 1/3 zijn. Dus alle schalen van de gemeente Pelemaas kunnen daar komen te wonen. Ja, dan komt natuurlijk het volgende probleem. Als heel veel mensen enthousiast zijn, en er zijn heel veel mensen die waarschijnlijk al iets ingevuld hebben, zo blijkt, hoe bepaal je dan wie er komt? Nou, ook daar hebben we aan gedacht. Daar komt een huizenbemiddelaar. Die gaat in wezen het hele plan bestieren. En dat is puur die huizenbemiddelaar. Die gaat kijken, goed, welke leeftijdsgroepen hebben we? Welke mensen met zorgindicatie hebben, dat er altijd een gemiddelde in blijft. Natuurlijk zijn wij en gaan wij ook nog verder in gesprek met de gemeente van God. Hoe zullen die verhoudingen volgens jullie dan moeten liggen? Maar het lijkt mij dat er 50% zorg en 50% geen zorgbehoevende mensen, dat een mooie combinatie is. En dat een leeftijd gigantisch divers is. Dat maakt het natuurlijk leuk. Hoe uniek is dit? Ik heb het nog nergens in Nederland gezien. Frank, hè? Nee, kijk, er zijn natuurlijk in heel Nederland wel ideeën om zoiets dergelijks voor elkaar te krijgen. Woningnood is er overal, zorgnood is er ook overal. Maar ik denk de manier zoals wij het in elkaar hebben gezet met de concentratie van zorg, met de mix van verschillende mensen die het gaan bewonen, ook de prachtige omgeving, dat het toch wel een uniek concept is. Ja. Dat is wel een goed concept. Als jij de zorg nodig hebt, hoef je maar een klein stukje te verhuizen.
Nou, ik blijf zo lang mogelijk wonen. Oh. Dat is flauwekul. Nee, maar... Nee, maar iedereen komt op een gegeven moment op zo'n punt. Ja. En je hebt natuurlijk gelijk, weet je, als er 300 mensen nu al belangstelling hebben, en ik heb geen idee hoeveel woningen er precies komen, maar daar moet je straks op een gegeven moment een keuze in gaan maken. Dat is de volgende fase. Er is wel aan gedacht. Ik denk dat de fine-tuning daarop nog moet komen. Kijk, insteek is dat het denk ik een heel goed plan is. Vanuit mijn perspectief qua zorg uitstekend. Ik denk zoals Dominique het schetst, zit het ook uitstekend in elkaar. En naar de gemeente en de inwoners van Peel en Maas toe is dit een win-win situatie. Ja. En zo moet je het ook zien. Daarom hebben we ook nauw overleg en goed overleg met de gemeente. En met alle mensen die erbij betrokken zouden zijn. De zorggroep, fysiotherapie, noem maar op. Om iedereen van begin af aan erbij te betrekken. En daarom is die participatie van zowel politieke partijen, maar ook de bevolking uitermate belangrijk. Ja. Zorgen dat iedereen meedenkt, mee wordt genomen in de rit. Je kunt dan nog fine-tunen. En zorgen dat je een optimaal plan klaarmaken. Het komt ook een gedeelte vanuit de bevolking. Dat gaat ja, juist. Het is een wezen, laten we zeggen, het is onze droom. Maar eigenlijk de uitwerking komt door de bevolking, door de maatschappij. Ja. Oké, dan laten we een stip op de horizon zetten. Wanneer kan het er staan? Want er zullen mensen zijn die nu denken, nou, ik zie dat wel zitten, maar die zitten misschien nu te overwegen. Moet ik in een appartementje gaan wonen? Waar kan ik gaan wonen? Ik heb zorg nodig. Hoe lang moeten ze dan wachten? Nou, voor mij apart begin ik morgen. Natuurlijk zijn er verschillende factoren die aan meespelen. We zitten nu in de laatste fase. We hebben alle fracties in ieder geval uitnodigingen gestuurd. Om bij ons op Eiken en Gastelbaan 9... om daar een presentatie bij te wonen van dit concept wat hier ligt. Nou, op het moment dat deze fracties allemaal geweest zijn en natuurlijk ook een hele gewenste aanvulling gegeven hebben, eventueel als die er is. Dit is verwerkt, dan gaan wij naar de gemeente toe. Dat is in mei, dus in april hebben alle fracties de tijd om hierop in te schrijven voor een presentatie. In mei gaat het naar de gemeente toe. Zij mogen dan ook nog aanvullende informatie leveren. Daarna, in mei, wordt nog het principeverzoek ingediend. Ja. Dus, en dan heb je een aantal maanden de tijd dat de gemeente daarover kan stoeien en dergelijke. En dan kan de schop in de grond. En als die fases allemaal afgerond is en de gemeente is net zo enthousiast als de maatschappij, dan kan dat heel snel gebeuren, ja. Toch ga ik even de advocaat spelen. Komt er nergens enige kritiek van iemand vandaan dat die zegt, nou, ik maak me daar wel druk over, of er komt een stukje weerstand? Soms heb je dat wel eens, hè, bij initiatieven. Ja, dat zou eigenlijk heel gebruikelijk zijn en heel normaal zijn. Dit komt echt, we hebben ook gevraagd waar zouden de knelpunten kunnen liggen. Ja. En eigenlijk de knelpunten die aangegeven worden door alle mensen, ook in de enquêtes, wat allemaal zwart op wit staat, ja, de enige knelpunten die wij zien is dat de gemeente niet gaat meewerken. Dus dat zijn eigenlijk dingen die ik haal uit de enquêtes online en fysiek. Ja. Dat zijn de enige kritieken die ik krijg. Iedereen staat erop te springen. Dus jong staat erop te springen. Ze kunnen nergens wat kopen waar ze kunnen starten. Oud kan nergens wat kopen waar ze lekker oud kunnen worden. Dus iedereen vindt het prachtig. Het is een verrijking. In natuur, ook mensen die er langs wonen. Daar komt een park voor terug langs de deur. Naast de deur. Ja. Dat is natuurlijk waanzinnig. Ja. Dus de gemeente is aan zet? Ja, weet je, de go moet komen van de gemeente. Het plan kan nog zo mooi zijn. Als er obstakels zijn die niet verenigbaar zijn met dit plan, dan is dat een no-go. Daarom wordt de gemeente ook nauw erbij betrokken. En weet je, na de grote vakantie, zeg maar, zou je het rond moeten hebben dat je door kunt. En ja, als er mensen zijn in de maatschappij of in de bevolking die zeggen, God, ja, heb je daar wel aan gedacht of daarin? Ja, positieve kritiek is altijd uitstekend. Hè? Ja. Zoals ik net al aangaf, de fine-tuning, die zal toch ook komen vanuit de bevolking. We denken er zelf goed over na natuurlijk. Maar als er mensen zijn die zeggen, ja, maar heb je daar aan gedacht? Dit vinden we niet zo'n goed plan. Ja, laat horen. Dat vragen we aan de gemeente ook. Hè. Dus wij hopen eigenlijk op een, tot dusver heel constructief, maar hopen in de toekomst ook constructief overleg met de gemeente. Die aangeeft, luister, denk even daaraan, denk even daaraan. En dan kunnen we daar samen in door. Het moet echt een win-win worden. Ja. En de angst die in de enquêtes ook wordt aangegeven, ja, is de gemeente geen knelpunt, komt voort uit wellicht ervaring of van horen zeggen, dat soort werk van projecten die niet zijn doorgegaan. Want er vinden natuurlijk meer plannen plaats. Maar dan weet je natuurlijk de ins en outs niet van. Je weet niet hoe dat geworteld was. En ik denk dat dit een heel ander soort plan is. Ja. Meer doorwrocht. Ook qua idee en insteek heel anders dan andere plannen. En dat, nogmaals, als men daar eens induikt, dat de gemeente daar heel blij mee kan zijn.
Het is belangrijk dat de mensen voornamelijk weten, het schaap met 5 poten bestaat niet. Alleen de combinatie van alle facetten die in dit plan bij elkaar komen, dat maakt dit plan uniek. Ja. Als mensen nu aan het kijken zijn en denken, ja, ik ben toch nieuwsgierig, kan ik ergens nog informatie vinden over dit plan? Ja. Waar moeten ze dan zijn? Ja, dat kan. Dat kan op Landgoed Eikendijn, daar mogen ze altijd naartoe bellen, daar mogen ze naartoe komen. Ik zal iedereen te woord staan. Een mailtje wordt ook zeer gewaardeerd natuurlijk om een afspraak te maken. Ik ben veel daar, dus voor ieder persoonlijk gesprek sta ik hartstikke open. Ik zal binnenkort ook nog een informatieavond, of informatieavonden zal ik waarschijnlijk moeten doen, hierover, waar mensen gewoon vrijblijvend naartoe kunnen komen en er wordt voor alles gezorgd en wordt het netjes bijgepraat. Dankjewel voor de informatie en de komst hier naar de studio en heel veel succes met de afronding van dit plan. En als er meer nieuws is, dan zullen we dat ongetwijfeld brengen. Dit was het Studio PNM. Dank voor het kijken en een hele fijne avond.